cursus Fries. Hallo! Oh, ahoy! Ahoy! Kipper! Ahoy! Goedemorgen! Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, de planning van Joert. Wie heeft zaken al even naar squallen gebracht. En wie gaan Joert lekker als de veerkampjes. Check, check, check. De veerkampjes van Broeksterwaard op een paard, Illy. Kun je net skillen, hè? De planning. Nou, zaken is dus naar squallen. Ik ben nu even aan het chillen met Ildau. Er lijkt een hele bult waskleer voor mij. Ik moet even wat in het huis doen. Even wat hemelen en poetsen en opruimen. De beestjes even aan. En vanmiddag komt Jarel in. Dus dan gaan we dan weer even wat leuks aan met Jaren en zaken. Hè? Maar we hebben een leuke activiteit bedenken. Maar eerst lekker met Ildau watchen. Lekker watchen. Auw. Auw. Ik zal in de benen. Doei doei. Zacht beestjes met de frame. Lekker warken erbij. Heerlijk. Kun je op een blokje? Ja. Lekker, lekker. Ja, ik ga een heel leuk postpakketje binnenkrijgen van de AFOK. Ik praat eigenlijk altijd Fries. Ik schreeuw op Fries, ik lees op Fries. Maar nou, het Fries schreeuwen, een heel soort ding weet ik wel, maar net alles. Dus ja, het lijkt me wel leuk om toch nog wat meer over het Fries schreeuwen te leren. Dus ik doe hier even in een cursus Fries. Kan je een boekje, dus dit op 10 worden. Schreeuwen Fries module 1. Schreeuwen Fries module 1 en er ben dan de antwoorden. Een oorzocht van de regels. Regels van stavering, tierwoorden en grammatica. Taaleigen en interferenties. En nog iets. Ausje. Nou ja. Zaken zei, ik ben altijd wel, ik ben wel in om wat bij te leren. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe het gaat. Dus als ik eens wat lees, ik denk van, hé, dat is echt interessant voor je, dan, dan deal ik het wel even mee. Dan kun je me ook even wat dat mij pikken op. Wij zullen even met eten. Doei doei. Ik wacht je op Jara en dan hellen we aan zaken op. Hildo die slaapt net, maar die lijkt lekker te chillen. Hoi meid. Volgens mij komt Jara er al aan, dus gaan we weer wat leuks bedenken. Jara vindt altijd wel leuk, even wat gekke dingen uitvinden en ouwe hoeren. En nou ja, zaken vindt het ook best gezellig, dus even zien wat we vanmiddag weer bedenken zullen. Best mooi, Jara. Had je een mooie jurk dat Jara aan had? Wauw. Wauw. Die auto net in. Nee, die is de jas er hoor, hè? Zo. Nou, maar wees maar een koekje wat drinken natuurlijk. Nou. Nou, wat maken we op de waar, jongens? Wat? Je moet plannen. Ja, ik hier zelf betocht gekregen van, want die had die matras op nou naar beneden halen. Ik dacht misschien kunnen we aansigneren dat die tante Tiff vroeger zelf weg. Dan maakten we net een hut onder de tafel, maar dan een boord. Dan krijg je dus dit een boord. En dus hier omheen al je wetten. En dan doe ik het matras maar onder de tafel, dan je kleding erop. En dan krijg je dus dit dus boord. En dan kunnen we op het kleed staan in het wetten. Ja, door een veerkleed, dan heb je nog wat stjennen of zo. En dan voor de rest is gewoon al je wetten. Is dat leuk? Ja. Doen we dat. Ik wil eerst een koekje zien. Ja. Oké, ik weet wat. Betenkens een woord mij een Fries woord mij een S van zaken. De S. Zuster. Dat begint mij een? Nee. Ja. Maar dan zijn net dat beginnen dus maar Ja, nou, dat weet het idee wel. Een Fries woord dat begint met een S. Zinnen. Kleuren. Wat? Zwart. Maar dat is in het Nederlands hoor. In het Nederlands is mijn set en in het Fries is mijn S. Zwemles. Zwemles, ja, maar best is nou op. Stoel. Een stoel. Bij Jara.
Nou, vertel maar. Ik mijn Sneur? Sneur, ik maar eens. Oh, zwemmen. ik mijn snel awesome voor A. Leuk, hè? En wordt mij een... Iets verder. Hier. Ja. Poep. Ja, klopt. Pannen. Ja, en ik weet ook de hier. Poetsen. Poetsen. Ik weet ook de hier. Paar. Paard. Ja, een paard. En koekjes en op het jongen waar ze een mooi boord bouwen. Zullen we het waar doen? Ja. Alleen maar het is wel gewoon. Ja, alles twol aan de kant. Dan wist ik je wat speelbeeldkoor. Oké, we hebben sluiten. Het wordt een piraatbord, hè? Ja. Nou, yes, jongen. Een hele cake weer op elkaar. Hier En wat eronder, hè? alle pieltjes. Hier zitten alle pieltjes in. Dit is best in de voor. Ja. Dit is in de voor. En Oké. pieltjes. Dit is, oké, dus onder de tafel is in de boord. Ja. En op de tafel is bovenop het boord. Ja, oké. Zullen we haast... Met mag net echt heel vol en met onze pieltjes van u zag. Jij bent bij hem op het boord, maar ik ben een orenpiraat. Ja. Oké. Best. Dat zijn Dan is de bank is mijn boord. Ja. Oké. Je rennen nou in het water, waar nou zwemmen. Dit is misschien echt wel handig. Dan kan je met de uurste komen. Best, kom goed. Mag er nog meer spul komen, joh? Ja, kleed nu als sterren. Mam, dat ik wat omheen ga. Zit dat echt dicht een zit. Engelsje werden. Nee, zit er hier, want dat komt er net op één. Ik zet er wel wat omheen. Ik ga op tekst. Ik wil dat zulke fijn, tik. Ja. Ja, en zie, dit met tante. En wie heeft dit? Oh, dit met tante pieltje. Maar ik vind wel even dat ik heel van krijg. Kijk, in ieder Ja. geval verdelen. Maar aan beide kanten kleed of alleen nog op deze kant. Beide kanten. Ja. Maar ik hem door, je hebt een horen. Ja, maar dat is hier. Dat is hem door. Dus dan kun je dit er helemaal tegen bouwen. Ja, maar dit is echt niet. Dit is uw en ze door. Zo? Ja. Oké. Hallo. Cool. Nou, mooi. En ik hier op het pijltjes in mijn boord. Ja. Ja, dat Ah ja. Oh ja. Nou, best gedaan. Met zwaar zit er eerst. Nou, ik wil varen. Ik ben er met Jim door. Sekse kraaien, hè? En probeer die net op in zijn holle te shitten, hè? Haha, doe best wat goed met veilige zaken. Dat is hetzelfde. Dus Dus stond zwemmen, nou? Zaken een keer op water rennen. ik wil wel zwemmen. Ik ga je lekker skilt, zeg ik wel. Bommen! Oh nee! Oh nee! Zaten, was deze goed, night? Ja, was deze goed? Oeh, ze heeft het Shaggy. Oké. Goedje. Zaken, wat was deze? Oh, Ja, hier is leeg. Je mag ze weer laden. welke? Deze. Wacht even. Eerst een denier. Hey! Oh, dit is dus binnen een hok. Nee, nee, dit. Man, kom het in de boot. In de boord, ja, pas ik daar naar bij. Dit is wel een Kom hier mooi maar, knus. tante. Ja, dat is best. Dit is een mooi knusboordje, ga je hem je. Nou, is net een zakkenus meer, omdat we die meer erna. Nee, dan moet het kleed weer naar beneden, hè? Ja, Kom, kleed. zaken daar dat kleed ik. Ja, dat... Dan is het echt vet cool. Zo. Hallo! Ai. Oh, ahoy. Ahoy! Skipper. Ahoy! Ahoy, skippers. You doen we Griffalo. de Gruffalo. Van Paken, Eelke en Beppe Artja. In het donkere bos wie een moeske op stap. Fox zeggen en dacht, oh, wat een lekkere hap. Daar was het vast wel zin om wat litse moes. Was er wat eten bij mij in de huis? Een oren keer graag Fox, maar nu ben ik onderwijs naar de Gruffalo.
Hij had knobbelknibbels. Zijn scherpe naalstekken een eind uit. En hij had een griene wrat op zijn akelige snuit. Gruffalo, nou zucht het wel. Alle keer had ze de broek vol. Maar ik haast wel zinnen wat. En het liefst eet ik Gruffalo patat. Oeh, zei de Gruffalo, dat lijkt het min. En hij draaft voort, zo hut dat er. Dat weer wel grappig, hè? Hier de Gruffalo van het lapje, hè? Ja. Ja. Oh jongens, viel je hem die golven, hè? Ja, dit is de kameel. Viel je hem de golven, hè? Hey, vond je hem dit nou een leuke vlog? Abonneer je En zet een blauwtonker. omheen. En vind je het net? De chill app te downloaden. Op de Tablet als telefoon. Hoi! abonneer je, blauwtonker omheen en chill app. Downloaden op de tablet als telefoon. Hoi!